Nog één stukje? Is die in de boes of zo? Nou, zaken, weer maar te luisteren. Hé, Wiefke. Wat is er daar? Dus doe ik mij. Ja, oké. Nou, ginnetjes. Is de headset opzetten? De naam hier. Ja, Frieske tot 100 meidjes. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is tweede Christdag en het is wederom allereerst. Wij zijn klaar om naar Burgum, naar Squammen, naar Jelksimem en opa Herman. We gaan in 2 auto's, want ik met aan heel wijs even naar de omroep daar, want dan zit ik in het belpanel van Omroep Friesland voor de Frieske Top 100. Dus dan mensen die het net online van kennen of die het leuk vinden om te bellen, die kunnen dan via de telefoon zeg maar haar top 4 terug ja, voor de Frieske Top 100. En dan zit ik dus in het belpanel, dus ik was er even tussenuit. Dus we gaan in 2 auto's, dus wel handig. Kijk eens. We binnen in Burgum. Jeske, zeg klein. Kom eens. We binnen hé. We binnen weer. Jeske, hier. Jeske! Hier. Jiske, Kom! kom! Jeske! Jiske, kom! Hij snapt er niks van. Kom maar! Ja, Mike! Jeske, even moeten. Nou, goeiedag. Kijk, klompen muis. Jeske, blijf. Dankjewel. Wat verdik dat is mooi. Mooi, Beppe. Dankjewel, zaken. Alsjeblieft. Hoi. Hoi. Wat is het? Is het klaar? Nou, nog Oh, één. je deze nog? Nog één Eén stukje. stukje? Is die in de boes of zo? Nee? Hoe opa net fine werd, die moest opa. Het laatste stukje? Nee. Maar wat zit zaken? Nou, zaken, weer maar te luisteren. Oh! Oh nee, hoe de kap. Die lag op de Hey, grond. goed, schat. En wat is dit nou voor lelijke puzzel dan? Ajax. Ajax! Dat is dan Oh, niks. wauw. Dus opa had hem helemaal klaar. Wat, hè? Ajax. En wie er moeilijk opa voelt daar. Nee, dat is moeilijk, hè? Ja, wie moeilijk, hè? Alle in reet, hè? Reet en wiet. Alles even. Reet, wit en blauw en... Nou, heel blauw. volle wiet en reet, joh. Dat is wel lastig. Nou, we hebben 4 graag een Ajax-puzzel. Een Feyenoord-puzzel. Oh, Beppe hebben we Feyenoord puzzel. Nou, die hebben we nog net van, hè? Feyenoord is slecht. Oh, je Oh, cute. Waar is het? Winnie de Poe? Winnie de Poe? Ja! Ja, pak maar. Pak er maar wat uit. Wat is het leuk? Die. Oh, die is mooi. Ja, pak het maar. Die is mooi. Wie was de kat in Burgum? Uit de garden. Nee, net gas inhouden. Wat is dit? Old school? Gas! Dit Ja, is? jongen, dit is Mario Kart, old school. Of een Nintendo 64. Oeh, en die van Heidwest van vroeger. Ja, van Remco en Femke. Dat is net hoe die emulsies in de reden. Kim, het was shit. Zet hem maar wat tegen Gnobby. Ja, dat is een heel vier, hè? Hi, liefke. Ja, knapjes. Hé, Wiefke. Wat is er daar? Dus doe ik mij. Zo, ik zit in de auto. Jelke neemt de Ben mee naar huis. We hadden het hartstikke leuk. Gewoon weer open en we hebben lekker eten. We hadden de jongens gegamed. Ja, het weer heel gezellig. Jeske weer mooi mee. Dus een hele slagge tweede Christdag. Ik ga nog even naar de omroep dus daar. En ik neem je hem even mee. Ik ben zelf weg benieuwd hoe dat gaat. Ik ben bij de omroep. Ik had van de morgen eerst al even een zelftest in thuis. Die wie gelukkig negatief en dat is dan weer positief. Hier kan ik net ons verwachten, maar gewoon voor de wissigheid willen vragen of dat even dwaan wonen. En nou ja, het is maar lietse moeite, dus dat ga ik even doen. En vanzelfs het mondkapje, dus die doe ik voor. En dan ga ik naar binnen. Zit dat zien? Nou jongens, Ja, oké. Nou, dan ga ik eens. Is de headset opzetten? Zit mooi bij de chocolaatjes, jongen. Oh. Als nog wat op de drank komt. Lekker! dat is de bedoeling. Hey. Zit er net voor de lol. Zo. Zet het headsetje zet op. Ja. Nou jongens, je mag te bellen. Kom op. Hier, probeer die maar eventjes gewoon in. Het is gewoon invullen. Hij gaat al, joh.
Dan kan ik hier invullen. Ja. Nou, dit mag beslag, ja. Zo'n afgebouwd. Ja, tuurlijk. Wat leuk. Wat leuk. Ja, wel lekker. Ja. Ik ben los, jongens. Ik ben blij dat het keert. Ja, Bel je maar, zou ik zeggen. saai. Nou, jongens, je moet bellen. Maar welke zijn het? Dan even noteren. Oké, de naam hier. Ja, Frieske tot 100 meidjes. Hallo, goeie. Is dat zo? Nou, ik zeg zin. Is het zo beter? Ja? Nou, mooi. Ah, goeie. Hoi. Nou. Ja, ik ben Chit. Nou, hallo. Wat leuk. Ja, best. En wie je? Nou, wat mooi. Wat mooi. En dan moest een top 4 terug aan, denk ik. Nou, baan is los. Ja, doe de hak op. Nou, Zwitserland met muziekje, hè? Dus, ja. En dan nog hè? Twaris. Ja, ik ga hier bij mij vogelvrij. Bij mij. Oké, ja. Nou, dankjewel. Wat leer. En welk nummer van Pikniet zou je graag hebben? Herman? Ja, nou, de hele mooie. Dan we die. En dan? Nou ja, dus De chits? Dus, Ah, te gek, ja. Dus chits. iets van... Ah, machtig. Nou, ik zet hem erin. En dan ga ik nog in een oor heen. Hey, hartstikke bedankt. En ik sla hem op. Dus, Oké, hey, doei. Doei, ik ontje. We gaan versterking krijgen, zeg ik. ik ben alleen maar aan het jongen. Ja? Wat ben je aan het jongen, Afka? Nou, ik ga nog geen goede tekst. Nee? Echo is wel goed. Echo. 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 Wij nog. Op ieder geval belt Tien, die shirt en die heeft goeie. eigen cameraman om. Ja, joh. Je filmt hier, film je hier, hè? Je filmt je meer en ik film je hier. Ja, ja. Wat touwtjes, maar nog met wandelen om de vlogjeroute te maken. Ja, wij maken 4 vlogs in de week. Dus ik zei, hij doet het ook bij, want dit is wel eens wat anders. Dus voor mij ook, nou, en dat is hartstikke leuk. Ja. Zei je, dan wilt u wat bellen? Ja, het is nou even rustig, dus we hadden even een oproepje die af kan ik. Dus je kan wel wat meer bellen mee, dat is leuk. Wij zitten hier toch, dus, en ik vind het wel gezellig. Dus ja, een beetje oorspraak is wel leuk. En ons zitten we aan de chocolade. Ja, dan was ik door de festival met de chocolaatjes. Ja, ja jongens, dit hier kinderen op mij stem weer. Ik had een Christfest wakker. Christiet, chits, Christiet. Dus al even denk van, ik mag er nog hier noemen bij. Nou, kies die. Ja. Nou ja, dat is net om, maar Belly Chits en dan kerst direct op haar noemen stemmen en dan ben je er niet een keer in de boom. Nou, hoe leuk is dat? Ja, ik zou zeggen door dat. Ja. Nou jongens, kom op. Ja, kom op Belly. Kom op. Ik ga een oproep op Insta en Facebook delen. Dus even delen op social media. Jits, stemmen hè? Stemmen. Kom op jongens, even bellen. Stemmen! Chibben? Ik had chibben online. Nou, leven gaan we het chibben. Wat was toen in de top 4 van? En beginnen we onderaan of bovenaan? Bovenaan, wie nummer 1? Zeg het maar. Dat is heel mooi. Christine van Chits. Ah, te gek. en op 2. Dat kan net. Maar is maar 1 keer op dezelfde persoon stemmen, chibben. Nou, welk nummer van Eduard Wost? Ik ga hier een man neemt Tiet. Christ zonder gevoel. Ja, Christ zonder gevoel, oké. En als treden. Waar was dat nummer voor jou, Heilse? En dat ik iets met zoeker. Lekker beppe zoekerballen. Nou, Rolf de Haan. Ik zet hem erin. Nou, namen Tjeb en Niels. Ja? Ja. Nou, hartstikke mooi. Hier zit erin. Hey, dankjewel voor je stem. Hoi. Nou, het zit er weer op. Wat wie dit... Ja, super leuk. Ik heb nog een presentje gekregen. Mooi moedske. Hartstikke te gek. Ja, het wie mijn oorkes, het vliegt echt voorbij. Maar ja, heel leuk. Het is 2e kriesdag, dus ik ga nou heel rap weer naar mijn mandje met mijn bandje staan. Maar wat wie dit prachtig om te doen. Van de morgen lekker naar opa en Beppa, daar Christ viert. En nou hier nog even in het belpanel, mijn Afke boven en de Frieske vlagger. Dus te gek. Hey jongens, ik zou zeggen, voel je een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Want een nieuwe chitsvlog. Hey hoi!